Waar is mijn ring? Had jij ze nu uitgedaan of niet? In het zwembad. Oh. Oh nee. Hè. Waar is mijn ring? Hij doet dan geluisterd naar mij en heeft hij wacht. uitgedaan of niet? Oké, denk na. Waar ben ik geweest? Allee, hoe kan dat nou? Ik had je toch nog aan als ik uit het zwembad kwam, denk ik. Oh, dat is echt wel super belangrijk. En ook omdat hij ook dikwijls zegt van ik ben hier gewoon en ik vind dat plezant en ik sta er hier mee zo, terwijl ik zo meer zoiets heb van wat hangt er hier nu rond mijn hand zo. Zie je, je moet niet altijd naar mij luisteren hè. Als ik zeg, houd dat maar aan, er kan niks gebeuren. Ja. Vooral duidelijkheid, ik wil niet scheiden hè. Deze is geen opgezet spel. Dat had ik wel al gedacht. Kan dat nou zeg. Ik heb wel aan die tafel zitten zoeken, maar ook niks. Ik heb potjes gekregen joh, maar ik kan dat toch niet meer. Ja. We gaan hem niet vinden. Nee. Het is oké. Zeg dan nog maar 10 keer vandaag. Ik hoop nog wel even. Ja, ik zou ook zo worden. Ik snap dat deze verschrikkelijk lastig is. Ja, echt wel. Ik weet wel dat je mij dat niet kwalijk neemt, maar toch is dat niet leuk. Klontjes dat ik er zo goed mee stond ook. Mijn katten vonden het niet zo leuk om de ringen te hebben. Ja, voor mij is die trouwring het constant visuele bewijs van onze verbondenheid. Hè. Ik kijk daar graag een keer naar. Ik vind dat vooral heel erg. Ik voel me vooral schuldig ten opzichte van haar, van ik ben mijn trouwring kwijt. Thank you very much. We are always saying the Italian, but what's your name, by the way? My real name is Fabrizio, by the way. I said if it's an Italian, we can guess Fabrizio. It's probably right. There it is. Yes, I see it. Oké, nu is de stroom eraf. Het is zo mee. Zie? Woehoe. Duiken. Kom aan, hè. Yes. Now we can go on a trip very relaxed. Yeah, yeah. Ah, You can enjoy. goed. Opluchting. Oh, aan mijn kant natuurlijk. Kom, ik zal hem bijhouden. Dat hij er niet meer invalt. Ja,